Hij is in de house, in my crib. Gertje Pardoel! Hey, hoe gaat het? Goedenavond, ja, het gaat goed. Het gaat goed. Heb je er zin in? Ik heb er echt super veel zin in. Wij ook. En het wordt heel druk, denk ik. En heel warm daar straks bij jou in de Cube. Want je gaat zo meteen een klein concertje geven. Alleen voor Q-Music luisteraars. Leuk, ja. Trouwens, heb je je tweelingbroer mee vandaag? Nee, hij kon er vandaag niet bij zijn, helaas. Maar ik wist dat dus niet. Ik ben dat vandaag te weten gekomen dat jij een tweelingbroer had. Ja. Delen jullie dan ook het BN-schap, het bekende Nederlanderschap? Wordt hij dan aangesproken van ben jij Gers? Ja, hij wordt wel aangesproken als Gers. Maar, ja, dan zegt hij, ja, ik ben Robbie. Ja. Hij profiteert er niet van. Ik zou dan zo doen van ja, ik ben Gers en dan mee op de foto met iedereen en zo. Dat doet hij Maar wij vinden het juist wel leuk dat mensen dan ook weten dat wij tweeling zijn. Ah, oké. Zo, ja. Tof. Dan mag je nu je hemd uitdoen, want we willen graag de tattoo zien, Gers. Oh. Daar had ik niet op gerekend. Nee, hoe zei hij? Nee, natuurlijk niet. Ik sta hier zo naakt, hoor. Nee, maar je weet toch de belofte die je gemaakt hebt? Ja. Weet je dat nog? Ja, tuurlijk weet ik dat nog. Toen zei ik van, ja, als ik neem je mee op 1 kom, dan laat ik onder Nederland, laat ik België tatoeëren. Voilà. Ja. Is het al gebeurd? Ja, is nog steeds niet gelukt. Oké, maar misschien kan het nog. Ja, wie weet. misschien kan het toch, maar hij is in ieder geval wel al op 1 in top 40 hitlist gekomen. Ja, dus dat wel. Daar was ik heel blij mee. Maar we hadden toch wel de officiële lijst afgesproken. Nee. En zo weet hij er zich altijd van tussen te muizen natuurlijk. Dat vraag ik me ook, waarom in alle twee de nummers ga je altijd naar Rome of Parijs? In alle twee je songs? Ja, omdat ik misschien heel veel met liefde ook bezig ben. En Parijs is toch wel de stad van de liefde. En Rome dan denk ik ook wel een beetje, maar daar ben ik nog nooit geweest. En voor mij is dat gewoon een soort van peper en zout. Rome en Parijs. Plus min. Weet je wel, ik vind dat leuk bij elkaar passen. Ja. En ik vind het niet erg dat soms iets terugkomt of zo in meerdere nummers. Want dan hoor je ook dat ik daarmee bezig ben. Ik moest per se van een aantal Vlaamse fans vragen of je er eens Gent en Antwerpen kon van maken. Dat zou wel kunnen, ja. Ja, dat zou wel kunnen. Misschien moet ik dat maar een keer doen als ik ergens in Gent of Antwerpen optreed. Ja, of even live de tekst een klein beetje veranderen. Hey, wat ga je vanavond allemaal zingen? Zit er trouwens bijvoorbeeld ook broodje bakpauw tussen? Of is dat... Dat is een verrassing. Dat is een verrassing. Ja. En nieuwe dingen uit je album? Ja. Want daar kijken veel mensen naar uit, denk ik. Want ik denk dat bijna iedereen die komt vanavond heeft het cd gekocht. Kan niet anders. Dat hoop ik. Ik hoop dat de mensen ook hebben geoefend en zo. Om mee te kunnen rappen en zingen. En ja, we doen wel een aantal nummers van het album natuurlijk. Ja. En wie geen kaartjes heeft kunnen bemachtigen, kan meekijken via Telenet kanaal 39 voor een deel van de Cube. En natuurlijk via qmusic.be. Hey, good luck zometeen. Dankjewel. We kijken naar uit. Dag Gers. Oké, doei. Q is good for you.